Ja, we proberen ze natuurlijk de basisvaardigheden van tennis te leren. En dat zijn de 3 kenmerken: de service, bovenhand spelen, de voorhand en de backhand. Backhand is voor sommigen die baseball hebben gedaan heel goed te doen met 2 handen, maar voor anderen is dat nieuw. Dus dat soort technieken leren we ze. We hebben aangepast netjes, wat lager. En dan leren we ze echt op een gegeven moment ook ballen over het net slaan, punten maken. En als het goed gaat, dan gaan we natuurlijk een stapje verder, gaan we een wedstrijd doen. Maar we beginnen echt heel bazaal. Zorgen dat je de bal kan gooien, dat je een bal kan vangen. Dat je ziet wat er gebeurt als een bal stuit. Een bal kunnen inschatten. En uiteindelijk gaan we slaan natuurlijk. Gaan we die bal over het net spelen en gaan we punten proberen te maken. Iets meer dat u wil toevoegen? Nou, ik wil heel graag vertellen dat wij als tennisbond dit soort activiteiten doen. Omdat we het belangrijk vinden dat mensen kennis maken met tennis. We organiseren daarvoor toernooitjes voor volwassenen, competities. We doen ranking voor de jeugd, zodat we ook echt de beste speler van Bonaire in een bepaalde leeftijdsgroep kunnen aanwijzen. Dus er gaan steeds meer activiteiten komen. En wij zijn ook bereid om dit soort introductielesjes te geven op de scholen. Dat doen we nu al. Ik heb recent nog les gegeven aan de leerlingen van Papa Kones, basisschoolleerlingen. Er zijn bijna alle klassen langs geweest, dus dan kunnen ze bij ons zo'n basislesje tennis krijgen van 2 keer, 3 keer, afhankelijk van wat ze willen. Ik heb dat met andere scholen en opvang ook gedaan. Dus als er nog mensen zijn die zeggen, hey, dat is leuk voor onze school, bel mij, neem contact op. Dan gaan we kijken of we iets dergelijks kunnen organiseren. Clinic, om dit soort basisvaardigheden weer bij te brengen, is superleuk. We doen het nu ook al voor middelbare school. Samen met Robbie Domekase geven we les voor het VMBO en voor liceo-leerlingen. Dat doen we bij hem achter de MCB-bank. Maar de meeste activiteiten vinden plaats bij Eddie's restaurant in Hato. Dus mochten mensen interesse hebben in zo'n tenniskliniek, schroom niet om de tennisbond te benaderen. We hebben een website, we hebben een e-mailadres info@bonairetennisassociation.com en ze kunnen me altijd appen, Paul Ruijs @7824569.